Deelnemers, start vrij. Voor de vierde koers, tweedehands RVS Urk, Hans van der Horst, Hasseltprijs. Paarden komen nu in de paddock, voor zover ze dat nog niet waren. En zullen aanrijden op de baan. Nummers 1 tot en met 3 in het eerste vak en de overige paarden 25 meter daarachter. Paarden rijden aan. Standby. En de start is gevallen. Paarden zijn gestart. We zien mispassen voor Daisy van Kamstra. En die staat zo'n beetje stil. En ook Zoe W. maakt de galoppade door de eerste meters. En we gaan voor de eerste maal door de finish langs de tribunes. Met aan de leiding op dit ogenblik Carlos Bianco. Die heeft 2 lengte voorsprong genomen op Blue Love bij het indraaien van de eerste bocht. Daarachter volgt dan seriewinnaar Classic Lady. En die wordt gevolgd door Donder Vreo met Estanzuela V. En aan de start van het veld hebben we op dit ogenblik dan Elroy Boko met Alagonda. En daarachter is het dan nog Zoe W. Grote achterstand is er voor Daisy van Kamstra. Halverwege de rechte lijn aan de overzijde komt Classic Lady, de dochter van Castleton Base, nu al naar voren. Het paard dat zich dit seizoen ook weer ontpopt heeft tot een grasbaanspecialist. In de handen van Aad Pols neemt het initiatief bij het indraaien van de manegebocht. Carlos Bianco tweede, Blue Love derde. De vierde plaats is dan voor Donder Vreo. Vijfde is Estanzuela V. In zesde stelling daarachter als de paarden de bocht doordraaien Elroy Boko. Zevende is Alagonda, achtste is Zoe W. En op jacht na aansluiting is nog altijd Daisy van Kamstra. Dat is de situatie bij doordraaien van de bocht naar de rechterlijn voor de tribune. En daar leidt Classic Lady. Classic Lady heeft 2 lengte voorsprong genomen op de concurrentie als de paarden dus in de rechterlijn voor de tribune zijn. Zo dadelijk voor de manege. Aan de buitenzijde zet Estanzuela V wat druk op de ketel. En deze twee worden gevolgd door Elroy Boko die in het tweede spoor naast Carlos Bianco is gekomen. Zo gaan we de laatste ronde dan in met verderweg in het veld dan Donder Vreo. Daarachter is het Blue Love met Alagonda, Zoe W. en Daisy van Kamstra ligt er nog 10 lengte achter. En intussen zijn we in de laatste ronde. Gaan we de coolboxbocht in met Classic Lady die het veld nog altijd achter zich heeft. Classic Lady een lengtevoorsprong bij het ronden van de bocht. Estanzuela V. op de tweede plaats. Daar komt aan de buitenzijde Elroy Boko. En die passeert Carlos Bianco, die ligt vierde. Daarachter dan Donder Vreo, een aangesloten vijfde stelling. Op 3 lengte volgt Zoe W. met Blue Love op een lengte. 2 lengte daarachter Alagonda. En aansluiting is er nu voor Daisy van Kamstra. En de paarden zijn halverwege de overzijde. En Classic Lady en Aad Pols voeren de deelnemers richting laatste bocht. Elroy Boko nu aan de buitenzijde van Estanzuela V. In vierde positie aan de binnenzijde. Carlos Bianco met Donder Vreo daarnaast. En op 2 lengte volgt dan Zoe W. En zo zijn de paarden dan halverwege de laatste bocht. Classic Lady, een lengtevoorsprong. Estanzuela V tweede. Aan de buitenzijde is het Elroy Boko met aangesloten Donder Vreo. En zo zijn we in de laatste rechte lijn nog 200 meter te gaan. Classic Lady probeert te demareren van de concurrentie. Estanzuela V ligt op de tweede plaats. En daar komt aan de buitenzijde nu Donder Vreo. Fred de Zoete in de overdrijf met Donder Vreo. Zo gaan we de laatste meters in. Maar het is toch altijd Classic Lady die leidt. Classic Lady in de schaduw van de finish. Daar komt Donder Vreo erop en erover. Donder Vreo. Doorbreekt de zegenreeks van Classic Lady. Op de derde plaats daarachter Estanzuela V. Met verderweg Elroy Boko en de rest.